Wille van Laaf. Dames en heren, nog 11 seconden en dan gaat het beginnen. De enige, echte opening van het 4e seizoen. De 11e van de 11e. 11, 10, kom op, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, op het valse korenveld, die des leeuwiks kreeg, waar de hoorn des herders schuilt, langs de beekjes boom. Daar is mijn vaderland, Limburg dierbaar woont. Daar is mijn vaderland, Limburg.